Hier kijken we naar een splitscreen, een vrouw, transperineaal beeld in het sagittale vlak. Eerste referenties, weer het symfyse, urethra, blaas, vagina, anale kanaal, sphincter, anorectale hoek en puborectalis. AP hiatus zit tussen het symfyse en de anorectale hoek puborectalis in. We laten nu een Valsalva maken en kijken naar de mate van prolabering van de bekkenorganen. Een Valsalva duurt minimaal 6 seconden om co-activatie van de levatoren uit te schakelen. Tijdens een Valsalva willen we een vergroting van de AP-hiatus zien, een verstrijking van de anorectale hoek. De vraag is of dat hier echt gebeurt. En tijdens een Valsalva zien we dus nu ook een daling van de achterwand tot onder de AP-hiatus.